Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joep met optredens van Vol Gas, Alex Kooistra, de nieuwe plaat van Boas en het verhaal van een folkduo, Rahel Back. Ja, meestal. Het volgende feestje gaat door een handelsman die 2 of 300 die alleen van players naar players gaan om zijn spul te verkeren. En dat hij dan onder de boerendochter een sjabetel verkocht hier, moest hij voordat ik oppast worden, dat snap je hem zeker ook wel. Het feestje heet dan echt de handelsman. Heel lang lean in de goeie oude tijd ben ik hier een handelsman. Altijd onderwijs, hij wie nooit thuis, dat wist zijn leven, daar wist hij alles van. Zwart geld, wit geld, het maakt er hem niet uit, wat hem wie dat die punt. Zag hij de ballen op het plank, de flessen vol met drank, vertel ik om mij elke munt. Hockey is het niet midden in de winter, de laaien dikbak sneeuw. Hij wie onderwijs, mijn ballen wie er vlees, doet hij daar in de keuken stier. Mijn hinder is neer, mijn mooi is stikken en al het geld is op. We vinden nog klusjes, ik bloei in mijn jusjes. Ik ben er zelf weer boven. De dochter zwanger en de woonkoepen lieden verbaasde elke nier. Zag hoe hij wel onderwijs naar een avontuur. Hij wie handelsman en koerde wat van, maar miste de dochter van de boer. Koe had net vergeten, nee, hij boer heel graag waarom. De dochter van de boer zit in zijn hand, hij keert het hele spul om. In galop, op nooit de vlees, maar zet de fiets van een oude man. Ze woont net schön en net mooi praten, zo bleef hij handelsman. Ja, lekker begin toch? Vol gas. Voor Saffolse keer weer eens even in de studio. En elke keer werken we hartstikke blij van. Onleiding in dit geval is de nieuwe single. En dat gaat door Handelsman. En met name de oude Handelsman. Hij dat nog mij kreeg vroeger. Ja, ze winnen er volle meer als zijn werk, had ik het idee. Even. We praten straks even in de piepvol. Want zo heb ik hier een nieuw bandlid erbij. Hoe nieuwe singles prutsen trouwens. Deze is al een tijdje uit. Die van Alex Kooistra. Een dikke hit, zou ik het uiteindelijk wel nemen. Nederlandstalig, maar diep in de nacht. En ik een ode aan Romy. En Romy, ja, die is nog altijd populair, ja, zeker in de Walden. Straks praten we met Alex even een oer deze dubbele A-kant. Een ouderwets singeltje op vinyl. Maar nou jongt hij eerst even bij u hier in de studio.
live in Noorderwien. Alex Kooistra. Zij gaat elke dag, zo lang als ze kan, naar het kerkhof bij Kleine Meer. Ze loopt dan meteen naar die marmeren steen, waar haar grote liefde ligt. In haar ogen een traan, en toen kon het zo gaan, bij zijn eerste en laatste rit. Hij zag die auto niet, nu heeft zij veel verdriet, toen haar lief daar het leven liet. Diep in de nacht, als Tina huilt, wanneer ze stem door haar hoofd heen zuist, dan hoort ze hem zeggen: ik hou van jou. Diep in de nacht, als Tina huilt, wanneer hij weer in haar droom verschijnt, dan hoort ze hem zeggen: vergeet mij niet. Hij was pas 18 jaar en trots stond hij daar bij zijn nieuwe motorfiets. Kom, ga mee, zei hij nog tegen haar, dit wordt onze mooiste dag. Zo reden ze weg en volgden de wind, wisten niets van het gevaar. Hij zag die auto niet, nu heeft zij veel verdriet, toen haar lief daar het leven liet. Diep in de nacht, als Tina huilt, wanneer ze stem door haar hoofd heen zuist, dan hoort ze hem zeggen: ik hou van jou. Diep in de nacht, als Tina huilt, wanneer hij weer in haar droom verschijnt, dan hoort ze hem zeggen: vergeet mij niet. Diep in de nacht, als Tina huilt, wanneer hij weer in haar droom verschijnt, dan hoort ze hem zeggen: vergeet mij niet. Ja, het blijft nog altijd heel bot. Zeker ook in de woorden. En de rest van Nederland trouwens. Het oer binnen grote feesten met Nederlandstalige muziek. Vind ik mooi. En ik zeker dat je dit soort jongens hebt, zoals Alex Kooistra. Straks praten we piepvol over de single. Maar die beide A-kanten, zo neem ik ze maar even. Diep in de nacht en ook nog een ode aan Romy. Maar we gaan eerst even naar Engelstalige muziek. Hij kwam je binnen toen hij 16 jaar. Intussen had hij een aardige carrière gebouwd. En is hij nog maar een jaar 5 onderwijs. Ik had toen Boas Roelevink. Frensje Haas, die hoeken komt hij bij. Maar hij is intussen ook in Indonesië west. Hij had een nieuwe plaat uit. Stone Cold Sober. Ringen nog om eens even weer met Boas bij te praten. En een van die nieuwe noemers te jaren. In Noorderwien Live. Het was een jaar vol verschillende dingen. Het is een jaar... Ja, ik ben de afgelopen jaar ook natuurlijk bezig geweest met het maken van een nieuwe plaat. Dus veel vette shows gedaan, alleen ook. Vol programma van Amos Lee, onder andere. Drie dagen in Paradiso, dus dat was ook wel een paar mooie reeks shows. En ja, gewoon een jaar vol met spelen en maken. En dat is eigenlijk wel een heel mooi jaar geweest. Amos Lee, ja. What happened? Ja, ik kreeg die vraag om daar het voorprogramma voor te doen. Ja, Amos Lee is een van mijn grote voorbeelden. En ik had vroeger een stuk of 4 waar ik eigenlijk alleen maar naar luisterde. En daar was hij één van. En toen stond ik daar in de backstage bij Paradiso. En toen kwam hij in één keer naar me toe. Die zei zo: hey man, how do you pronounce your name? En ik zo: Boaz. Great Boaz. Do you want to play a song with me tomorrow night? Ik zo: yeah, of course. Toen zei hij zo: which song would you like to do? Ik zei:
I like Arms of a Woman. En toen zei hij ook van, ja, that's one of my favorites. And I am gonna play the whole first album. And it's on the first album. So that's perfect. Dus toen mocht ik dat liedje met hem gaan spelen. Dat was natuurlijk wel een droom die uitkwam. Sometimes it's hard to see the things differently, yeah, when I'm walking through the fight, y'all. Nieuw album, nieuwe sound. Iets meer, we zijn iets meer naar de pop country gegaan. Ook al, ja, gewoon wat meer van nu. Ik ben natuurlijk wel heel old school begonnen. En dat vind ik heel vet nog steeds. En ik neem dat nog steeds mee in de muziek die ik nu maak. Maar ik wou gewoon ook even voor mezelf even kijken van ja, ik ben natuurlijk gewoon een jonge gast. En ik wou gewoon wat meer muziek maken ook van nu. I look around and see who I am, yeah. He was this whole part of God's plan. Indonesië, hoe komt het te lonen en hoe wie het? Ja, ik kreeg een berichtje via Instagram of ik daar wil spelen in het Erasmushuis. Dat is het enige cultureel centrum van Nederland, buiten Nederland. Ik zit in het Nederlandse ambassade daar. En toen dacht ik eerst, ja, ik weet nog niet of dit nou legit is. Maar het was het echt. En toen hebben ze me gevraagd om daar te komen. Hebben we een toertje daar gemaakt. En dat werd de Stone Cold Sober Tour. En toen hebben we 3 shows en 2 masterclasses gedaan door heel Indonesië. En 10 dagen aan het rondreizen geweest. Ja, dat was wel een droom die uitkwam. Weet je, met je eigen muziek aan de andere kant van de wereld daar spelen. En ik weet nog wel, de dag daarvoor lag ik in bed hier in Friesland. En toen dacht ik, nou, zullen er wel mensen komen naar die optredens? Maar het was gewoon altijd vol. Dus zo zie je maar, tegenwoordig komt je muziek een stuk verder dan je denkt dat het komt. I've been longing for a little more peace now, yeah. I've been longing for a little more peace. Tonight I see a prayer, hope tomorrow I'll be free. 'Cause I've been longing for a little more peace. Ik ben voornamelijk veel met verschillende songwriters gaan schrijven. Ook veel zelf, maar ook veel met verschillende mensen. En het verhaal van deze plaat, wel grappig, gaat over mijn leven hier in Friesland. Over de jongen hier. Dus ik heb een liedje, die gaat nog uitkomen. Daar noem ik ook bijvoorbeeld in plaats van de Highway, noem ik ook de N31. Weet je wel, tussen Leeuwarden en Hardingen. En ik probeer ook echt de elementen vanuit Friesland hierin te brengen. Het is ook wordt een hele pure plaat. Gewoon echt pure verhalen. En maar over Friesland. Ja. Waar heb je hem al opgenomen? Is hij al klaar of niet? Ja, ik zit nu op 80%. Dus we hebben ik moet nog een paar keer naar de studio om een paar dingen op te nemen. Nog een paar liedjes te schrijven. Gebeurt het allemaal in Nederland hier? Hier en in Berlijn. Dus we wisselen een beetje op. Ik ben naar Berlijn geweest. Daar heb ik de eerste helft van de songs al opgenomen. Dus, en in Amsterdam. Dus we zitten al de hele Benelux. Waarom Berlijn? Nou, daar zit de studio van de ENR van Warner, Isa Azir. Is ook een Fries. En die zit in Berlijn. En die zei gewoon van, joh, ik denk dat jij daar wel je weg kan vinden. En de jongens waarmee ik de plaat maak, die zitten ook daar. Dus, en in Nederland. Dus toen zei ik van, ja, dan gaan we lekker naar jullie studio. Dan werken jullie veel. En dan kunnen we daar de laatste dingen op gaan nemen. I drove 222 on the Autobahn last night. In my old Volvo from 2009. I wanna go fight that fight with a damn whiskey and wine. This feeling is fueling my body and it doesn't feel right. 'Cause I've been stone cold sober for a while now. Reckless and I need to get out. Burning erupts for miles to let this feeling down, down, down. Oh, down, down, down. Yeah, down, down, down. To let this feeling down. I don't smoke and I don't drink for a reason. Keep my head clear in times when I need it. But I wanna go fight that fight with a damn whiskey and wine. This feeling is fueling my body and it doesn't feel right. 'Cause I've been stone cold sober for a while now. Reckless and I need to get out. Burning erupts for miles
to leathers, feeling down, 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 oh, down, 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 yeah, down, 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 to leathers, feeling down. Yeah, I've been stone cold sober for a while now. I'm reckless and I need to get out. Burning rubbers for miles to leathers and feeling down. Been stone cold sober for a while now. Reckless and I need to get out. Someone who could help me to leathers. Feeling down, down, down. Oh, down, down, down. Yeah, down, down, down. To leathers. Feeling down, down, down. Oh, down, down, down. Oh, yeah, down, down, down. To leathers. Feeling down. Boas Roelevink. Ja, goed om hem weer even te treffen. Dat is een tournee in Indonesië. Na je single dus uit. Zit wel op de streamingsdiensten Stone Cold Sober. En we horen hem zeker in de gaten. Ja, het bedoelt een mooi verhaal. Binnenkwam hier bij Noorderwien op zijn 16e. En intussen is hij haast jouwwijs de 20. En nou, een behoorlijke carrière. En ja, still going strong, zo gaan ze met Boas. Kijk, ik zit voor deze band. Hier een flink kwam, zie ik gewoon binnen. Het weer voor de feestje. Ik had toen vol gas. Albums uit, succes, een echte fantastische show, door zou een keer weer. En Joer is er wel in verband met Handelsman. Vind ik zelf persoonlijk een te gek noemer. Het is intussen uit. Marcel, mooi Jim er weer binnen trouwens. Ja, dankjewel. Had mooi dat we komen mooi. Ik had je hem vaker gevraagd, maar stel nog even de band voor. Nou, ik ben Marcel Meppeling. Ja, dat dacht ik al. We beginnen even wat om. Dan hebben we hier aan die kant van Dirk Wilm, Ja. gitarist. Achter dus hebben we Klaas de Jong. Dan hebben we hier Jessica Janus, die kennen we ook al hier. En Nike zegt in de band, Erik Bruining op de bas. Dus we zijn nog steeds compleet. Hoe is het? Hartstikke best. Drok? Ja, hartstikke druk. Ongelooflijk. Ja, nou ja, we heel vaak, misschien wel hetzelfde interview, maar toch elke keer weer. De dwarfsfeesten, de festivals, het gaat maar terug, hè? Het gaat heel mooi. En via de voortrek, de Achterhoek Twente komen we wel. Dus we zijn hartstikke blij, maar hoe het gaat. Ja. Dan zet dan helemaal in het Fries, kijk. Zit je hem gewoon eigenwijs. Wij kunnen je hem net verstaan, je hem net, of hoe zit dat? Ja, in principe al. Ja, hè? Ja, nee, maar de tekst binnen het Fries en in blauw ook het Fries. Krijg je daar wel eens een opmerking zoeken of niet? Dat ze het net verstaan kunnen. Ja. Maar ja, dat is oorspronkelijk ook wel zo. Ja, maar mijn knippen dan. Ja, dat is, maar het gevoel snappen ze wel. Nog een beetje het huiken en een beetje de counter in zo. En het rock'n'roll, dat snapt iedereen. Nou ja, in je vorige album, heet ik zo. Hij hem daar nog een reactie op gekregen. Dan is toch gewoon nog haal mij een oor zien woord eigenlijk, hè? Ja, maar wij waren toen op het Huikersweek gewoon in de Achterhoek. Ja. Stingen we maart, 11, 12 mochten we spelen. En de tent wie heel... Mooi op tijd. Ja, dat vonden wij echt. We waren de vreed zeker al, dus wie het zat. Maar iedereen vond het mooi. En de tent gewoon vol. Dat was geweldig. Ja, in de Achterhoek. En dan mooi volk, mensen die van normaal houden, die ook van muziek houden. Superleuk. We beginnen we dan in Bofro. Hier een Vlim mij een idee begon. Ja. En dat komt toch zo stadion echt uit, hè? Ja, dat klopt, ja. Is dit living the dream of zit er nog meer in? Nou, er zit wel meer in. Ja, dat zit er wel in. Ja, Maar het is toch ongelooflijk wat je hem del zet. we gaan steeds een stap verder. En dat is zo leuk om mooi te mooi te zien. Ja, nou ja, ik maak music met mij. Ik ben professioneel. Je hebt vaste loot. Het is een soort goal in de machine, hè, zo'n stadion. Ja, we wachten nog op de bandbus, maar die zullen vast. Ik kom. Oh, die mag nog komen. Ik dacht dat die er maar al in, maar... Nee. Nee, maar het gaat hartstikke leuk. En al je dezelfde besgroentjes hoor tussen. Ja, het wordt een echte band. Hè. Nou nog iedereen klompen. Dat is nog net helemaal... Nee, dus ik net zo mijn ding, maar ik zeg ze, maar het zit wel mooi. Ja. En dan komt er zomaar een nij in, hoor. Ja, het boskariantjes trouwens. Ja, screontjes, ja, inderdaad. Ja, hoe is er hier net in kan? Nee, hè? Is dat zo? Hoe je dat in een voldraaiende, goed oliende machine binnen te komen? Ja, hoe dat is, ja, weet ik net. Nee, het gebeurde gewoon. Ja. Het gebeurde gewoon. Ik wou bellen door Klaas en die vreeg ook auditie voor de baan. Moet je geen meedoen? Ja, was ik een keer meespelen? Ja, natuurlijk wel. Hartstikke leuk. Iets te noemen zal je saai in de kop of net? Ja, vrij vlot. Ja, vrij vlot. Bij Koedeveskes ook al. Ja. Slag het best. Maar gewoon een keer. Slag het best. Dit vind ik leuk. De dwarfsfeesten, de festivals, lekker het land. Ja, machtig. Ja, hartstikke leuk. Ja. Voor mij al een naai. Dat, ja. Oké. Goed, Marcel. Ja, Handelsman.
Ja, we hier zijn product. Besteed ze nog, denk je? Ja, dat zit in bedrijven zien we, met de handelsman van Verlinde van vroeger. Nou, de oude man met misschien nog, dat ligt het meest op, denk ik. Henkie Heu, hè? Henkie Sloper. Henkie Heu, precies, ja. Nee, net maar zoals toen, maar dat is wel een mooi verhaal. Dus het mag wel jet worden, vinden wij. Ik had nog correct een beetje meemaken. We werden dan op Kattenbra en dan kwamen ze onder door. We zo met een houten karren. Nou, dan was dus naar je clip, die al uit is, die mag erin beginnen, want dat is machtig mooi. Daar hebben we het heel verhaal hebben uitspelen en een aanradertje. Ja. Hoe zit ze nummer? Hoe komt het daarop? Nou, dat besteed al wat dezelfde context hier en dat hebben we onze eigen versie van maken. Ja. En onze eigen tekst, onze eigen verhaal hebben we er nog maken. Dus dat staat gewoon. Heel vaak ontsteert het nummer en dan volgassiseert het wat en dan wordt het hartstikke leuk eigenlijk. Oh, dat is een mooie ding. Volgassiseerd. Ja, dat is een nieuw werkwoord. Ja, precies. Ja, die is ook wel een soort. Dus, en dat gaat heel bad. Ja. Oh, dat vind ik die hoor erin. Ja, dan wordt het precies. Waar ik. Ja. Goed man. Single uit, Handelsman is uit. Mensen, dat valt te streamen, dat zijn met live spelen. Hoe ben de plannen verder? De plannen met 9 nummers ben we bezig. We zijn al het oefenen. We zijn februari, dus gaan we de studio weer in. En we willen natuurlijk met de Handelsman de Friese Top 100 in. Dat is het doel. Ja, want dan wil ik noemen met de Handelsman erin. Ja, zeker weten. Handelsman met erin. Dat is mooi vers. Mooi verhaal. Past er mooi bij, vinden wij. Ja. Dus, nou, doe maar een oproep. Dames en heren, voor de Friese Top 100. Stem, volgas en zet de Handelsman op in. Ja. On Ed, jong. Atjo. Nee, wat zei je? De kenners weten waar ik nou op doel. Hij is een leuk figuur op volgens mij Instagram, social media in ieder geval. Die roept altijd Atjo. En dan komt er een Nederlandstalig plaatsje. Ik kom eens bij deze. De stemmerij is nog net los, maar we half even reclame. Ja. Wij zijn de eerste dit keer. Ja, mooi hoor. Ja. Dat mag ik. Ja, en maar hoop ik net dat de eerste de laatste zijn. Nou, dan hoop ik dat de eerste worden. No? Ja, dan krijgt het in ieder geval een religieus tintje. Zo mooi wij. Ja, met goedkeuring van de heren. Bij deze, Friese Top 100. Ik let ze net en ik vind het fantastisch dat ze er weer binnen. En ik zit al vast tot de volgende keer. Nee, je meent nog net voort. Je moet spelen. Vol gas. Ja. En ja, natuurlijk live in Noorwegen. Zeer steen en wie voort verkocht. Dus die zit dan in de disco, ja. Die bij mij matten op een dode hooi. En in het hier zeggen leuk als een zwijn. De hele weekend nog in een spier. En dan steun van de golden weer. Ze hadden altijd niet hetzelfde probleem. Ik hem goed om. Ik naar het daar zo wakker kom. De stem die man, daar is het feest. Ze doen het mooi, weer zwaar een feest. Maar ik verkleed het ook zo mooi. Vluchten je me neer, ik doe maar niet. Ze hebben altijd niet hetzelfde probleem. Ze hebben altijd niet hetzelfde probleem. De hele week doen we hier wel trouw. Gang is alles voor net het benauwd. Pak van die lippen alle dagen mooi. Die net alleen of zij of zij. Die lucht de poort door op een vlier. Als die voor gas en onder bier. Ze houden altijd weer zo stille probleem. Ze houden altijd weer zo stille probleem. De hele week op elkaar vol in de mij. Het gaat nooit meer op, nooit meer
Ja, bloemen toffe gasten. Vol gas. Goed om ze weer eens even in de studio te hebben. We hadden alles te krijgen met een nieuwe single. Handelsman. En hoe singles sprutsen, ja, hij is al een tijdje uit, maar we wilden toch nog even omdenken hoor, Jan. Deze geweldige, ja, ik noem het maar even, een dubbele A-kant van Alex Kooistra. Mij geweldig noemen Diep in de Nacht. En ik een ode aan, daar is hij weer, Romy. En Romy is in uw gedachten nog altijd bij u. Alex, mooi dat je er bent, jongen. Welkom. Nogmaals, lokwensen met die mooie single. Ja, dank u wel. Ja, Hij is al een tijdje uit. Hoe wie je de reacties ontnoten? nou, heel best. Ja, heel leuk. Ja, hè? Ja, toch- positief. Ja, en dan maar even over Romy beginnen. Hè? Want er zit een ode jongen, Romy, jongen. Ja. Ah, die man, dat leeft nog steeds. Hè? Ja, zeker. Ja, en zijn muziek, dat is natuurlijk ook geweldig. Hè? Hoe koerst u hem? Dat is een omke van mij. Ja. Maar wie is mij op een paard? Kwam hij vaak jongen? Of hoe wie de muzikale balans is? Man? Nou, ik kan onderwijs wel eens zijn misschien, ja. Ja. Maar verder gingen we net heel veel contact. Ja, een keer op een die feestje. Maar, Ja, precies. Hij houdt neemt als zijn eigen carrière en eigen leven. Hè? ja, dat klopt. Ja. Ja, du was een garage op Harkema. Ja. Dit was de nijst? Of is het jongen de haardmoord en dus de garage erbij? Nee, door dat jongen naast, ja. Ja. Hoe lang al? Dat al heel lang. Jongen al van, maar het was toen 3 of zoiets, denk ik. Zoiets. Ja. Hoe is het begonnen? Het is in een cafeetje een beetje begonnen. En Is het karaoke? Nee. karaoke, ja, klopt. En dat zien we zijn van, dat is het wel aardig goed. En nou ja, dan blijft ben ik kwijt een keertje inkomen. Ja, Gwats in de Haan, hè, de stille genieter. De haven, de stille gitter, ja. Die is belangrijk voor die natuurlijk qua carrière. Ja. Die komt er dan met noemers en teksten. Hoe zit dat? Ja, dat zie ik je vaak de jaren wat uit. Je had van tevoren zelf wel wat uitzocht. En dan kom ik er een bij hem en dan geef ik hem een je bij en wat leuk vinden. Ja. En dan wordt het vertaald en dan wordt het er een keer opnam. Ja, het is een heel proces, hè, zo'n single. Ik bedoel, het klinkt altijd zo simpel, maar je moet eerst een idee hebben, moet er uitwerken worden, moet er een tekst komen, dan moet de studio nog in. Maar wat deel is het leukste? Live optredens of is het studio werk ik wel heel vlug? Nee, ik vind live optredens leuker. Ja, hè? Ja, ik ben net zo'n studioman. Nee, dat lijkt me Maar nog een keer hoor, nog een keer hoor. ja, dat moet heel vaak over, ja. Vooral de klemtoon, hè. Ja, klopt. Ja, ja. Nederlandstalig. Ja. Lijkt niet Friestalig is jong die ik wat dan? Ja, dat lijkt wel. Dat is de eerste keer ook Friestalig jong. Dus, ja. Maar goed, toen mij dat idee kwam, straks van, nou, dat ken ik wel. Nou, dat is een idee van kwijtsen, hè? Ja. Ja, omdat het waren en ja. Wie kan het altijd proberen en het is wel aardig goed uitpakt volgens mij. Dit is een tijdje. Komt er een nieuwe singles voor u of eerst deze maar even? Nou, we gaan nog voor jou nieuwe singles lezen, ja. Maar wanneer we die precies uitbrengen, dat weet ik nog net. Dat weet dat er ook, joh. Kleer, ja. Ja. Is deze als vinyl nog te krijgen of maar we vooral op de streamingdiensten? Nee, dat is nog wat te krijgen, hè? Ja. En bij Gwitsen. Big Weizen. Ja. Gwitsen in de Haan, goed. En de stille gnieter. Maar dit is Alex Kooistra. En hij is hier te gast. En net voor niks, want hij gaat natuurlijk nog live optreden hier in Noorderwien. Alex Kooistra. Ja, inderdaad. Live in Noorderwien. Erik die jongen, Ave Maria. Zo dan kreeg mijn hart in één. En al bestond hij in de hemel. Maar voor mij bestond nummer 1. Jong dan stil mij, halleluja. Waarom was toch, zei jong, bij u zwijg. Kom we waarom, waarom dicht bij mij? Want die stem, die mis ik elke dag. Oh, ik zit hier te denken aan die tijden, vol van willen en fruskip elke dag. Dan viel ik die onmogelijk dicht bij mij. Oh, mijn vreugd, wat moet ik zonder die?
bijzondere verhaal van Alex Kooistra. Ja, de jongen de garageman, zo neem ik hem maar even. Van de Harkenba. Een echte woordpiek dus. We gaan even naar 2 net woordpieken. Die ene komt uit Esloon. Ja, mevrouw Rahel. En die andere komt uit Chicago, Amerika. Meneer Beck. En die troffen elkaar beide in Italië, met de muziek. En die kwam uiteindelijk in Friesland te lonen. Troffen daar een stel Friese muzikanten en producers. En ja, die gaan mij helpen onder de opnames van eigenlijk folkmuziek. Het wordt grappig, hè, maar die eerste dame die komt uit de klassieke wereld. Meneer Beck, Chicago, om correct te wezen, komt uit de blues. En met je beiden meidjes is folkmuziek. Het verhaal door ze hier in de Noorderwind studio. Met een nummer dat ze bij ons live spelen hier. Rahel en Beck. I'll do my best for you. Can you see me? I've never seen someone like you. Can you feel me? I know what I feel. Do you? I will go now. Is there any place for me? Too much talk now. Can you say a little more? On my way now to a place where it's us. Where we can go sailing and we can go dancing. Forever so happy. And we can do our bare naked dance to the full moon. We can go riding, we can climb mountains, and you can go dreaming. Well, I will count the stars and think of you. What's our plan now? You can take the leading role. How to go back? The way goes only forward now. Are you sure? Oh, yes, I am, my dear. Time to work hard. Can we rest a little more? The house needs fixing. What about a hotel room? I need your presence. Can it wait until the end of the year when we can go sailing and we can go dancing, forever so happy? We can do our bare naked dance to the full moon. We can go riding, we can climb mountains, well, you can go dreaming. Well, I will count the stars and think of you. We can go sailing and we can go dancing, forever so happy. And we can do our bare naked dance to the full moon. We can go riding, and we can climb mountains, and you can go dreaming. Well, I will count the stars and think of you. We can go sailing, and we can go dancing, forever so happy. We can do our bare naked dance to the full moon. We can go riding, we can climb mountains, and you can go dreaming. While I will close my eyes and dream of you. Mooie folkmuziek, ja, en dat al hier in deze Noorderwind studio. Goed, Esloon, Amerika, Italië, uiteindelijk in Friesland te horen komt. En in de Noorderwind studio, daar ben ik altijd wel heel erg blij van. Goed, ja, het zit er haast om. Deze aflevering van Noorderwind Live. We nog een nummer van Vol Gas. Nou, wie ben we er weer? We zijn natuurlijk alle werkdagen op de radio. En onderhoor op youtube.com/Noorderwind. Maar nog een keer, no, youths in deze aflevering van Noorderwind. Vol Gas, live in Noorderwind. Zo prima door gewoon. Nog hartstikke in verstoon. We strijken kannibaal. Ken ik het normaal. Wees zo prima door gewoon. Wees zo prima door gewoon. Nog hartstikke in verstoon. We strijken kannibaal. Ken ik het normaal. Wees zo prima door gewoon.
zeggen kannibaal. Het kind is niet normaal, met zijn piemen door gewoon. Wow, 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 piemen is een echte vries uit het noorden van het noord. Nou, hier naar Troost al op het is, is net zo toe, doet ik verstoord. Lekker piemen door gewoon. Door hartstikke in verstaan. We strekken kannibaal, dat ken ik niet normaal. Met z'n piemen door gewoon. Alle dagen ondergang, totdat het jaar te jong. In de weken dan voorbij, dan is piemen er weer bij. En nou ik dit verste stil, denk ik dat ik het doe. Er zit een piemen in elke neer, er is geen hier van steen. Bliksem piemen door gewoon, door hartstikke in verstaan. Wees gelijk een kannibaal, ken ik net normaal. Bliksem piemen door gewoon. Bliksem piemen door gewoon. Door hartstikke in verstaan. Wees gelijk een kannibaal.